Yo, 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 Team Nederland, het is Peter C. Pet met die gekke crypto-roket. Je ziet een leuk plaatje op achtergrond. Scam. Steal cooking at McDonald's. Wat leren we jullie hierom? We leren jullie hoe je centen kan maken. Hoe je jezelf kan bevrijden van die 9 tot 5 baan. En natuurlijk hoe je kan stoppen met gewoon simpel gezegd een schaap te zijn. Oké, dat moest ik even kwijt. En dan met dat gezegd hebben, ga ik naar mijn plaatje veranderen. We gaan van scam, steal cooking at McDonald's. Gaan we naar een ander scamplaatje. Scam alert. Hoppa. Zoals je kan zien, de grootste scam die er is die 9 tot 5 baan. Waarbij je 40 uur per week werkt om een ander rijk te maken. Wat leren wij u? Wij leren u dat er een andere manier is om vooruit te komen in het leven. Waar ik in geloof is, kennis is macht, maar delen is kracht. Zoals jullie zien, ik heb nou jullie door een paar plaatjes heen begeleid. En laat ik er nog eentje doen. Ik zit een beetje op mijn praatstoel vandaag, dus laten we er wat moois van maken. Dan gaan we naar deze. They told me I couldn't. So then I fucking did it. Oké, Nederlanders. Dank jullie wel. Dit was mijn intro. Laten wij eens even snel wat centen gaan maken dan bij Troncase. Wat gaan we nu doen in het kort? We gaan eens even in het kort iets van $250 of zo even in Troncase zetten. Is wel een mooie voor mijn middagpresentatie. Normaal gesproken doe ik hem in het Engels. Maar ik heb tegen mijn Engelse mensen gezegd. Jongens, we gaan lekker in het Nederlands verder. Ik zeg, willen jullie Nederlands leren? Luister maar even mee. Oké, we zijn op Troncase. Even kijken, ik heb in het moment 2109 TRX in mijn portemonneetje. Dat is $190. En ik heb 1.1 in mijn wallet staan en er zit 961 TRX in. Zullen we voor de grap eens even kijken wat het is, jongens? CoinGecko, Tron. Hij staat weer op 9 cent. Lekker dan. Dan TRX, dan doen we 962. Dat is dus $86. Samen met mijn 2100, laten we zeggen, dan heb ik 3000 TRX. Dan praten we over $270. Is niet verkeerd. Ik wil graag $270 in. Waarom? Stop ik het in Troncase? Dan krijg ik het 3 keer zo snel terug. En ik ben niet zo goed in rekenen. Dus laat ik dan zeggen 3000, 6000, 9000. Dan krijg ik $811 terug. Vind ik niet verkeerd. Teken ik wel voor. Waarom? Ik sluit een contract af, dus het is nog schadevrij ook. Of risicovrij. Laten we eens even kijken, jongens, wat we gaan doen. Ik ga het even in het kort uitleggen waarom. Ik doe zoveel presentaties over Troncase. Dat er genoeg anderen zijn die ook even kijken. Eerst even lekker een kort filmpje. Oké, waarom zou je ons kiezen? Wij zijn volledig transparant. Laat ik me eens vertalen naar het Nederlands. Ik heb ook wel een Nederlands presentatie. Oh, dat is me wel zelf. Deze pagina vertalen. Ik weet niet hoe het gaat staan, jongens, maar... Hallo. Oh, deze pagina vertalen. Translated to English. Nou, daar stond het dus al. Oké, laat ik het gewoon verder. Hetzelfde naam. Waarom zou je ons kiezen? Wij zijn volledig transparant. Elke transactie ooit gemaakt op de Tron blockchain. Voor een Troncase kan je terugvinden. Laat ik mijn koptelefoon afdoen, want dan praat ik even wat zachter volgens mij. Wij zijn volledig gedecentraliseerd, zoals je hier kunt zien. Dat houdt in, wij hebben geen eigenaar, geen admin. Niemand die ook maar de transacties moet goedkeuren of de site online moet houden. Je geld is veilig omdat je een contract afsluit. Daarom heet het een slim contract, een smart contract. Dat geeft ons high security. Waarom? We hebben meerdere audits. Oh, ik laat mijn camera even anders zitten. Zo, hoppa, het wat meer op mij. Ik ben in de spotlight vandaag. Dat geeft ons een high security. Dat houdt in dat de hackers kunnen onze centen niet pikken. En natuurlijk de eigenaar ook niet. Wat een leuk feitje is, we zijn gelanceerd op de 3e van januari dit jaar. We hebben momenteel bijna 31.000 actieve leden en 105 miljoen TRX geïnvesteerd. Hoppa! We hebben meerdere audits. Ik zal jullie even door eentje heen begeleiden. Dit is de meest uitgebreide. Het praat over de aanvallen die slechteriken kunnen doen in een contract. Het praat over de goede dingen, het praat over de slechte dingen. Het praat over overflow, underflow, short adverse attacks. Allemaal dingen die andere mensen kunnen doen. Om een contract pijn te doen. En ook wat wij doen om het contract te beschermen. Kijk, forcing Tron to a contract. Hetzelfde strakte smart contract. Allemaal rare dingen. Die ik nog nooit van gehoord heb. Tot ik dit oude defaultje las. Er zitten geen kritieke fouten in het contract. Er zitten geen medium fouten in het contract. En als we dan iets omlaag scrollen. Zien we zelfs dit staan, jongens. De code is well en performs well. De code is goed en gedraagt zich goed. Er is geen achterdeur om geld te pikken uit het contract. Boom! Dat willen we zien, toch? Oké, hoe werkt het? Deze is leuk. Je hebt
Ligt eraan of je op de telefoon werkt of op de laptop. Werk je op de laptop, heb je de Tronlink extensie nodig. Laat ik hem even snel laten zien in het plaatje, aangezien ik toch de helft van mijn presentatie niet doe. Kan ik hem wel even zo laten zien. Tronlink, werk je op de computer, heb je deze nodig. Kijk, Tronlink ziet er zo uit. Verwijder uit Chrome. Nee, laat hem lekker staan in Chrome. En dan hebben we dus, als je op de telefoon werkt, wat ik zelf zeg tegen mensen is, gebruik Tronlink Pro, want die is het beste. En Klever geeft van die waarschuwingen de hele tijd zo, en dat is vet vervelend. Raken je mensen in paniek en zo. En denk je, oh no, no, how no. Oké, we gaan door naar, terug naar de presentatie weer. Ook een leuk feitje. Kijk die Tron gaan. Hey, hoppa, 9 cent. Als je kijkt waar we zijn 62% omhoog gegaan, hè, jongens. Ja, 62% in 7 dagen tijd. Nou, dat vind ik een hele mooie. Oké, jongens, hoe werkt het? Je moet dus de Tronlink downloaden voor laptop of voor een computer. Dan moet je een wallet aanmaken. Dan krijg je 12 woorden. Die 12 woorden die schrijf je op, maar die geef je aan niemand. Dat is je private key. Als je die 12 woorden opgeschreven hebt. Even kijken. Als je die 12 woorden opgeschreven hebt, dan kun je je wallet activeren. Heb je je wallet gemaakt? Heb je, vul je die woorden in? Heb je ze opgeschreven? Dan moet je je wallet vinden. Dat kan via Bitfavo, Binance, Roku. Het ligt een beetje aan waar je vandaan komt. En dan moet je dus, heb je je wallet gevund, dan moet je naar de DAP-browser. Op de telefoon is dat in de rechteronderhoek, waar staat My, dan Advanced Features en dan DAP-browser. En dan de link van je upline invoeren. Kom je via de laptop, doe je gewoon wat ik doe. Heb jij de link van je upline ingevoerd, dan kom je hier op de site terecht. Dan zie je hier 3 streepjes, daar klik je op, dan opent een submenu. Contribution, Personal Wallet, Marketing Plan, Representatives, About Us. Wil jij storten, moet je dus hier al... Wil jij storten, moet je hier het aantal invullen dat je wil storten. Ik ga nou eerst withdrawen. Waarom, jongens? Nou, ik wil graag minimaal $250 storten. En ik heb 190 in mijn wallet. Dat vind ik echt mooie bedragen. Hè? Als ik dan bedenk dat ik eerst tientjes aan het storten was. Tientjes. Dan ben ik bij eens aan het storten. Soms ben ik een rug aan het storten. Oh mijn god, living the dream, jongens. Nou, je kan zien, ik heb wel een team. Mijn teamtje begint te groeien. En dit geld is nou zo, woef. In de wallet. Kijk, 2100 TRX. Dat doen we zo. 3000 TRX. Hoppa. Natuurlijk ook wat transactiekosten betaald. Dat is logisch. Ik heb ook al 58 keer gestort. Dus mijn transactiekosten zijn iets hoger. Dat zie je hier staan. Oké, jongens. Dan gaan we dus nu naar Contribution. Even kijken. Ik heb er 3000 in. Ik heb geen energie. Dus wat gaan we dan doen? Dan doen wij 2940 TRX. Laten we eens even kijken wat het is. Want ik heb gezegd, ik wil boven die 50. Dat is $264. Deal. Dan gaan we naar Troncase. Dan doen we Contribution. Accept. Succes. Check Personal Wallet. Het kan ook gebeuren dat je klikt op Deposit. En dat je krijgt Insufficient Balance, Insufficient Energy or Cancelled. Maakt niet uit, heb je niks gekost. Maar hou wel rekening als je gaat storten met die 60 TRX transactiekosten. Oké, jongens, wat willen jullie nu nog meer weten? Nou, wij zijn 100% veilig. We bouwen een heel ecosysteem. Laat ik daar eens een gedeelte van laten zien. Dan, dit komt deze maand uit. Coinswap.space. Ik noem geen datums, want als ik één ding heb geleerd in mijn carrière als online netwerker... is, noem geen datums. Je stelt de mensen teleur en ze lachen je allemaal uit. Dat trucje heb ik nog niet zo heel lang geleerd, moet ik eerlijk zeggen, hoor. Maar ja, het is wel de harde waarheid. Oké, laten we eerlijk zeggen. We gaan naar market learning. Dit is ook een gedeelte van ons ecosysteem. We hebben Coinswap. We hebben market learning. We hebben een online game, die komt ook uit deze maand. We hebben VIP-signalen. We geven elke dag tussen de 10% en 500%. We hadden laatst zelfs een signaal, jongens. Die heeft 3000% gehaald in 2 weken. Boom! En als je dan vraagt, wat is dat dan, 3000%? Nou, leg jij 1000 euro in, kom jij terug met 30.000 euro. Ik weet wat ik eerlijk moet zeggen. Ik vind het jammer dat ik nog geen tijd heb voor de signalen. Want ik wil ook mijn netwerkcarrière, ik wil het niet zeggen afbouwen. Ik wil het gaan delegeren. Ik ben op zoek naar leiders die mijn taken over kunnen nemen. En heb ik het niet over Zooms geven of over andere dingen, maar... Zooms en zo wil ik wel doen, want ik vind het wel leuk. Het is een hele ervaring. En ik ga ook binnenkort na de corona. Ga ik webinars geven en zo. En spreek in volle zalen.
Maakt mij niet uit of ik de zaal vol krijg, of dat ik ze zelf in moet zetten. Maar ik wil graag dit doen als mijn toekomst. En ik ga mensen zoeken die een beetje de basis willen leren met mij. En dan dat ik gewoon mijn mensen kan doorsturen naar hun. Kan ik de hele dag kan ik gewoon knallen, filmpjes maken, doorgaan. Mijn eigen materiaal voorbereiden. En andere mensen kunnen gewoon de mensen die naar mij toe komen opleiden. Het is een stap voor stap proces. Ik moet het nog leren. Ik vind het heel moeilijk om werk uit handen te geven. Maar wordt aan gewerkt. En mocht je meer willen weten, jongens. Ik laat jullie graag van alles zien. Ik doe dit fulltime. Ik ga best lekker. En ik ben down to earth. Ik vraag geen geld voor mijn services. Veel van mijn programma's kosten wel geld. Maar ik heb ook programma's waar je gratis kan beginnen. Het ligt volkomen aan jou waar jij heen wil. Ik bied alleen de handvaten aan. Ik ben ook geen leider die jou met een zweep achterna gaat zitten. Toon jij geen actie? Helaas. Jouw probleem. Wil jij wel in actie komen? Ik help je graag. Kom jij niet in actie? Jij bepaalt jouw snelheid. Ik bepaal niet jouw snelheid. Het maakt mij helemaal niet uit of jij vooruit gaat of niet. Als jij niet wil. Wil jij wel? Dan breng ik je naar de maan. Hey, ik wil je bedanken voor het kijken naar een filmpje. Dit is Peter C. Pep uit Nederland. En die gaat weer verder met zijn crypto raket. Nu ik dat gezegd heb, wissel ik even naar mijn laatste plaatje. En ik weet, ik ben al naar 6 plaatjes veranderd. En dat is... Ja! Dat is die cowboy op die crypto raket. Dank jullie wel voor het kijken, jongens. Ik ga dit filmpje even spammen in al jullie groepen natuurlijk. En hopelijk tot gauw. En ik werk graag met je samen.